Gaan we instappen? Alsjeblieft. Kom maar aan. Die man met de bal in de midden, dat kan. Ik ben Hersel Bauma en ik heb altijd aardig gedaan, gewoon horen zoals het is en goed nooien en ja, alle Friese dingen maar te blijven. Mijn hart zei altijd, denk erom als hij in het bestuur zit, ze moeten weten dat is de best, maar denk erom net te lang. Nou, die dachten zijn, wij willen huis net hebben dat huis naast van de koets roept. Dus huid moet ophouden. Dan helpen we huid niet meer. Dus ze hebben net zijn, dan moet huid de hinders net meer gebruiken, want die ben van de dochter. Maar we helpen huid niet meer, dus dan maak ik hem over helpziekje. Nou, en dan ga je haast even te vieren. En eerder voor jou al een opvolger voelen? Nou ja, daar hoor ik net om te denken. Maar ik wil, had de PC's uit Hersel maar zelf, maar wil ik ze wel helpen. Nou, maar ja, ik hou van historie en een beetje eigen gedachten. En ik Fries reed, zwart vind ik prachtig. Dus en daar ben ik wat verder op beduurd. Nou, en het is een historisch barn, dus dan moet je eens net maar lange boksen rennen. En dat maakt het een hele onzicht, onze riederij. En met je hoger gevoel, ging je nou voor de laatste keer de red rijden? Ik heb een gevoel, ik moet zorgen dat ze veilig ook komen. En bij de strijd terug Jan van der Meij, nou, dan viel ik met de koning van Friesland. Als je ziet hoeveel Friese vlaggen dat in die strijd van Jan van der Meij hingen. Ja, ik moet de kap erbij houden, maar al die Friese vlaggen daar, dat doet wat.